So, we balala sama mooi ziet Odi. Tapo na monday zo. Eén voor de laatste day. Einde maart. Voor de precies na 30 maart 2020. Ja? Vijf wanga yu alasan je go boom. A luk aan a lockdown. We denken am luk. Isabi. Audia gwena alase. Wizi peide. Kane ija woko. Kane ija osu. Bonfoza ma ija osu. En we balide wa mooi study ook toe. Ude so bakanga programma Kintaki. Ja. En dan tide wo lukufu behandel wa aantal sanyanga yu. En natuurlijk je input kan en mag ook toe. Ja, dat je informero, je geeft mening. Isabi, je kan bericht toe, je kan sms, je kan app. En nummer naar 87 88547. Ja, daar kan je bericht toe. En eventueel, je kan bellen ook tot 485871. Goed. Kintaki, we doen alla wokodei, wanyo bakad nada odeazo. En dan herhalen Contact TV. En dat is na tadi 20.4 associeer radio aan TV. Me bel aan de busman, want je misap taka 31 maar daarom ik aan één voor de laatste die niet akino. Ade voor de laatste die ja één voor de laatste toch. Want is mij corrigeer me ataki Marta 31 die inderdaad 31 die Marta bij mij denk ik dat gewoon verkeerd zijn. Mino denk ik dat gewoon verkeerd zijn. Ja toch. Dus heb ik hem nog. Zeg ik hem gewoon te pakken. Dus mij denk ik dat ik wel verkeerd zijn. Maar goed. We bellen aan de bus, maar we bellen aan Sahadeo Lal. Want de afgelopen dagen zien we dingen circulair tapwa abuko. Wat tarievenlijst voor bus. Dus eigenlijk een wensen pakket. Ikataki. Voor de bus. Maar per de man want prijs voor de afgelopen 2 weken de man rij. En eigenlijk de man nu een verhoging. De man een verhoging. Maar wasabi in hoeverre land die ook mee aan verhogen. Trouwens, de man taki sa de olal. De man taki de man dat ano gesprekspartner voor de overheid meer de man taki aan PLO en una je zoveel als zodanig voor PLO jij go aba eventuele prijsverhoging. Laatste one zou bij je nou dat de man taki de no man vergader no de no man taki wan a verbod de teke tinsama mag de isabi bij elkaar en natuurlijk de holia afstand voor 2 meter. Maar de man voor a groep ja zo sa de olal a wiki di pasadam denki de man be go dinu wan BV na de becha wan BV go na a nationale assemblée eva buntu eva verstambu de man becha wan BV ook to go na a kabinet van president. Isabi dus de zande na sanje pe no tapa mata sanje pe no di de mawani veranderen hij niet, want a money voor de man de maar ik de man een subsidie. Maar a subsidie kon achteraf en de man hij vindt zo snel ik geef de wanneer hij vertraagt to missie.
de man bij otaki. Zo, wat ik ga zeggen, de lal zo meteen. Wat ik ook toe abawa bistoli die, want oli voor lanti die legi voor ministerie voor haar INT. Haar INT. Haar INT. En, look, a legi van zijn no probleem. Maar, zeker een manier voor een minister taki. Dat is stormy even. Ik moet je eerlijk zeggen. Nou ja, later we go in tapu apisitolide. Voor lugu. Van de precies. Studio, hallo. Ai, onva, Sunday. Ine Jeremy of ine Jere Isrevi? Fa ine Jeremy. Da ine Arki. No, mi de live. Temi taki ane kuina sending door. No, okay, no ide, sorry. Ah, ja, pleti. Ide live no. Okay. Faigo. Mi betak over voor de daklozen toch? Maar je ziet nou, ako werkelijk van hem taki de man op opvangplaats gegeven toch? Ja, dat zo'n beetje, ja. Maar de babota kan gaan PCS toch? Ja, maar het tussen de wat kan toe patong? Maar, sa je advies via ID. Mi advies de man moet zoeken een principe de man als nous. De man moet zoeken een principe de man voorlopig. Dat ding thuis en daklozen. Ja toch? Maar als al lastig want de sama di abi ozuzevi de man die mgwa in quarantaine nga disan dat een probleem ka gilanti en die se kon ke wan schepje erop toch? Ja, maar de Cuban, de Haitian, van de maat is sap sa mam duno. No, no sabi, misi de man potuan tusani instranan tongo, zeker de maatregel van president, de man vertaal de missie Javans, missie terstranan tongo, versie, die de man vertaal boko gides. Maar en me go vanuit dat de man met contact aan de verschillende ambassades en ja kon de ook toe. Ga ik ervan uit hoor. Oké, de man geeft dat die man, ik ben de man de gasten waka zomaar ook toe. Ja, dat toe. Dus koop pakasan en dan koop alkisan met taki. Want me look me misschien hand op Facebook, maar dat ano mooi zo man. Dus komt en was korde man. Oh, oké. Kwa also de man wanga also man. Ja, dat de man treedt haar top dan, no man barito. Voor me plaats de man katri hard op. Wat nou, wat lugu nou, wat in is af, suma toch. Ja. Nou maar goed dan, oei. En natuurlijk, die de persconferentie die bakka, dat je de mau evalueren eerste die toch, dat je sa ding eventuele verscherpte maatregelen sa de mau tikken. De man moest de MP in dienst met de MP voor de man voor dat oekumang. So heavy. Nou zo heavy moet op. Nou maar abuntai, daw taki. Love you. Yes, thank you. Ja. Oké. Ja. Maar ja, vind de man dat kan thuislozen, dat de man na bezig de man. Oké, maar volgen als zodanig. Maar natuurlijk dat beetje vraag. Aan lockdown sa de man dwanga de man. En tenminste, abigi man voor NCCR, maar begi aan taki. De man wil dat kan PCS, voor lukufa voor vang de man op.
Dus dat hij omgoluku sanko uit de bus en na gesprek aan PCS voor sabi politici en voor alle ding dat kan thuislozen voor inderdaad de man accommodeer de man sani wat teluku Amerika se de man abia sem probleem isabi oké nou me dus sama die de dat kan thuisloos isabi dus woluku apisi ding ook toe. Natuurlijk wordt dat ook toe aba amavo. Mi be probeer voor me contact aan maar kan je want tadi want er is genoeg tijd. Want amavo dat je kwam een nieuw systeem. Open deur. Ik ga go poti zeven kandidaat gewoon. Isabi, maar natuurlijk hoe je amavo verduidelijken sanjo. Amavo na voorzitter voor Vareka VVD. Dus dan Oluku wat ik ga voor de komende dagen. Vandaag no lukt me, maar we wat oli van me. Er auto bellen aan stanga lader, want a deze even broko pondo. Amantaki wansan en trans de san dat u niet weet, ik hier lang ataki bepaalde mannen van pot die deze. Je vraagt je even af of de mij begrijpt attack voor de man die de habit op de score. En dan doe een bepaalde uitspraak. De eigenlijk, en hij Frans de mij niet, maar hij meer een bevestiging. Maar later wordt ik een ex-minister voor regionale ontwikkeling. Ik want deze moet jij zeggen. Natuurlijk hoe sabi dat ik want deze na een politieke partij draag hiervoor. Maar het moment die is doppe. Je legt eet af, je weet pet aede, je doet ook eens doen tapas toe, dan gedraag je even een takje pikje zo govo. In gedraag je gewoon een keer wat deze. Je begrijpt? Maar we lukken dit tori. Maar ga utakanga sahade ulal ko lukken even snel. Want deze maar de ta actie was aan van busprijs en no dat je taki. Deze maar die moet ook bus naar je en de mana. De maar teke wagi. De noa bus, de man rij, of hij kataking, taxibus, of hij kakayeng. En de man rij no. En natuurlijk, de bus op die rij baka, zou passen. Als zelf de prijs zou hanteren, of een prijsverhoging, de onderweg, dat doen we niet, begrijp. Zo'n roman zeggen, die laat maar niet. Sahadeolal. Ja, mira. Ide live tapa radio no hè. Je Jeremy? Ja. Faigo Radio Associé 99.7 live in een programma Kintaki. Alasane go boom. Ja, mijn brada, mijn baru allemaal wang sweet. Odi en alle de luisteraars voor Radio Associé. Baru ook toe wang grantangi. Ja. Waka. Saipsa ina konre. Ay go you mim aksi de deja no de tapa strati ida oso. Ay. Maar I look. Ja, nou, aan de deel van de, maar we doen ons best en God doet de rest. Maar je begrijpt de maatregel dat lanti actie dat hora oso even, want jullie kunnen niet zeg maar. Man treft de maatregelen, sam treft dat we hoorden maar 2 meter van elkaar in de bussen. Ja. Ja, lugu als aan van virus, als aan wat dan niet, dat is apa grond tapu no de. Dus sowieso nou een maatregel, maar het probleem of een meningsverschil sami abilang alanti, if alanti vindt dat de particulier ondernemers moet staan also, dat je zegt dat aan dat negocio maar mi brada. Asa ego na nga organisasi, asa ego na nga structuur, asa ego na nga management. En if je tegen dat bepaalde groeperingen de man moest tapping diensten sa de mij leveren, ja samenleving, dat wang vergoeding moest de man in place, dat die moest man accommodeer de ondernemers dat die. En luku asan de gotak asan ego om de biggie ondernemers of sani if dat de man een miljonair is dat best man nakchi ondernemer, de man een hustle isabi, de boy rij deze voor man creëren wat money. En als aan die op eens giet de dus man,
En dan mi vindt dat Alanti verzuim in die dat de man creëert een vergoeding die de man. Want de busman schrijft de man, buschauffeur en opeens ziet hij die de man dat uno mag schrijven. Isabi? Dus dan nou, allemaal de verras, de man, isab man sa no ben de voorbereid op patori. Dat de man dat is een probleem. En je maakt de biggie busman tana. Also, oké, mooi en waar, maar we zitten gewoon loopje illegaal bezig hier en daar. De mij tek 15 golo, de mij tek 10 golo, de mij tek 15 golo. En dat is handig allant, iets in Europa. De man heeft aanpak de man. Dus dat, nu vindt dat een organisatie voor allant met betrekking tot organisatie dat de man geleid voor mijn voorkomen af probleem. Nu vindt dat aan de data preferentie de man kan doen morgen beter en ik kan doen morgen professioneel. Want in een grondtapu in de biggie kondre de man met de particulier tap de doro dat we fonds de een subsidiefonds voor noodgevallen en dat de man beide ondernemers uit voor de periode dat de man moet stappen door de man mag leveren de diensten. Maar hier in Suriname hebben wij deze dingen niet. Hier worden wij gewoon op een of andere dag staat men op en men zegt van je blijft thuis. Zonder enige vergoeding. Zo werken wij toch niet. Mensen hebben hun kosten. En je zegt dat de biggie busman, de man abit bouwen achterstand voor 9 maanden voor brandstofcompensatie. Dat zegt de man op paaien. En dan nou, het tarief voor ons zou bereiken, dat zegt de achterhaal. Dus dat zou de man die van plan voor doen naar de ondernemer die. I just said the man was broke on the kigwe. And you start that me brother. If you want drive a kondre, if de ondernemer of verdient boom, toch? If de ondernemer verdient boom en de man kan investeren economisch verantwoord, dan you start that a kondre. Ik was zie. Dat na een heer economie van accommoderen in elkaar. Waar regering, waar land die, no man go draaien aan busbedrijf, de man kan go draaien aan kippenbedrijf, de man kan go draaien aan veeteeltbedrijf, de man kan go draaien aan monteurzaak. Als aan naar de ondernemers creëren ze. En de zijn ondernemer je onderdrukt nou naar je beleid. Dus dat no boom mi brada. En alle economie, heer grond tapu, alle de biggie kondre zaak go vooruit. De ondernemers verdienen boom en de mannen die creëren markt, de mannen die creëren money, dan money kon je naar kondre. En dan wel land die doet dat aan is. Maar hier in Suriname, mijn vriend, hier wordt alles omgekeerd gedaan en daarom is het dat kondre naar vooruit toch? Ja, meneer Sadio Lal, telek omting umustana also. Ja, dus is dat van aan de brada. Als aan die fabus, unu busman, men de instaken. U ben de instaken, u ben taparoko, amat unu de fena compensatie money voor 9 maanden, a tarif sta unu ere, a de tumsi lagi, a tarif dadelijk weer in waarde, toch? En dan u ben taparoko, dat we onderhandelen kon aan de regering. Dan nou ze onderhandelen kon aan de regering, dat de man no beko uit in een onderhandeling naar de busman. Dat opeens aan minister Venua apps, amat tegen de busman lockdown. Lockdown in verband met die virus. Jullie mogen voor een week niet rijden. Oké, de man tak abong, if je kon nga samenvatten dat ik tak dat nou een gezondheidsmaatregel. Dat de man sa bestakan de man namens de busman, de man tak oké, dat uno man doen next morgen. Dat de man tak baka disi dat we tang onderhandel go door. Dat oké, one week keep sta, a week sa donderdag, de man bel baka, de man tak a lockdown is verlenen aan een wiki baka. Dat dus tweede wiki. Ja, dus dit is na tweede wiki zei ik ook ba. Dus dan dit is na tweede wiki van lockdown. En dan intussen tijd de busman gaat doen een petitie in naar kabinet. De Majani DNA-voorzitter vindt een petitie ook toe. Een minister voor organisatie vindt een petitie. PLO-voorzitter tak. De busman heeft een voorstel voor een tarief, een calculatie van de man meki. En pakken al lockdown periode hoe een goreit op een tarief. Toch? Dus dan allemaal dit op de hoogte. En dan nou we wachten tak al lang een lockdown is die ook. En dan is een lockdown tapu. If de regering is stort aan money die uno. If de man net tegen uno tak afaro a tarief san ECT uno of sang. If we neer next bakal lockdown midden tak de busman ore en dat de man wa rate pa yung tarief. Want daarom asam mek bakken ba via kranti, via media alasani. En komite gi wan sami brada. A tarif sa abarikan to,
Je lukt dape na 3 rijden in een kolom. A eerste rij dat na a euro tarief sa de busman bij abeng tapa koers voor 280. Toch? En dat tapa 280 in een foto a busbereigi SRD 125. En die SRD 125 op een koers van 280 was $0,45. Toch? En dan nou, als hem $0,45 te vermenigvuldigd naar een koers voor 850, sa a president saken kon voor 15 gomi 850, dat in een foto je kon tapa tarief voor 385. Dat na een berekeningswijze. Want nou a tarief zou in een foto a 185, te je berekent dat tapa koers voor 850, dat a tarief voor uno na $0,21. Dat je lukt voor $0,45 zou je abitap 280, a tarief dat je bereikt bijna CB IT jaar lang a 125. En we waren op die $0,45. CB IT jaar lang u rijdt op $0,45. No, van je kan met die tarief verlaag naar $0,21. Aan de kant van mijn brother, en daarom is het dat de bus maar een reis zo eurobus. De man normaal vervan de bus normaal spoit die stoel brokko klas stoel en rammel. De bus man nekko uit, omdat het tarief voor de man sa berekend op 82, als een verlaag Maar en dat no mag mijn brother. En daarom daarom meka berekenen duidelijk 280 koers a euro tarief sa ube abi, dat u dollariseren man. En dat aan de hand van het dagkoers sa president Taki 850 we berekenen dat de tarief kon. Dat om de joen tarief moest komen. Nee, maar als centrale bank koers naar 752 toch? Ja, de maar is tak 752, maar komt tegen jou aan zijn auto, brada. Al werd Mickey toch? Maar go no naar de winkel. Toch? Dat je archie de koers 59, 10 SRD, 12 SRD, 14 SRD. Want biggie staat de infranang pe aflos giwagi. De maat berekent 13 SRD. Mino mag karming, toch? Maar a koers voet op 752, no man berekening. En de president schreef toch, ama hora persconferentie en ama meka wet tapa 752, maar ama schreef tak 850. Je gaat vinden nou de cambio naar Hendrikstraat. Dat berekenen dan een koers dat hij toch. Nee, maar bij abra importgoederen toch? Maar bij abra importgoederen. Ja, importgoederen, maar onderdeel alles aan na import we import toch. Toch en dit aan het necessity brada. Isabi dus daarom luko utegi usap tak a straatkoers de moro, maar we berekenen tapa 850 a koers aan betaki. Toch? En dus dan, daarom dat a tarief die second tapa prijs dat die. En a centrale bankkoers a 752, a sa heel toe ete. De sandiri. Toch, a koers voor ons in Sranang aben de 280. Meka machara koers kon tapa 280 en van de zo makkelijk dat ik kan meken naar een wet. Dat je meken tap 280 geven toch. De alle ondernemer hebben toch. De allemaal hebben dat next nog een prijs niet op. Want if het ben de zo makkelijk dat je kan horen naar een wet. Dat voor een bepaalde bedrag. Dat voor zij in het doen vanaf begin te a koers bij biggie krijgen voor 280. Goed dat 3 zoveel, 4 zoveel, 5 zoveel. Je kan doen, je begint dat 10 jaar geleden dat in 10 jaar is een ondernemer nog bij lijn nog verlies. Dat je bent beschermd toch, maar dat je nog doet. Dus daarom, dus aan dat die wet niet saptak economisch, wet nog de haalbaar. En trouwens, als centrale bankgovernor takken toe, dat wet nog de haalbaar. So, en daarom, de prijs om een koers de tapa markt te doen toch, je moet een koers aan mooi, misref niet wat ik koers moest zakken. Mi wanen tu wan dek ondernemer die mi asai kirmi asai dangara mi no ma investor mi no mango vooruit no. To ma awet meki ma asan euro ko. Da samim du mi brada. Ja, laatste maar saya ada lal. Lu kuno iga prijs berekening din ada tarief elolo tapa social media. Maar PLO snap baka de tariefsverhoging die si wat we tak de mai tak amasa hade lal na mai teken solo gewoon. Regere etak nang PLO de taki en de sansa UHR kwa vesi. Regere no de op de hoogte daarvan tenminste PLO no informeerde so de maichar en Ecuador. Yere no isap sana asan sa tak te barada. Isabi na wa politic play.
na een politiek systeem, zodat de mij charen kapesi, voor chawan so twee dracht kon in de busman. Luku, you bel me, fosof na mi orga sa mi abito, ma a tarif sa abarikan dape, ano sa hadeulal mekeng, a tarif voorstel a petitie sa de man din in, na de bushouders onderling de man setasa, en mi de man actie a advies tak fa asan dis kan seti, mi tegi de man tak luku so, dis na assisting fu barik nasa, na so we setasa. En dat de busman onderling de man bespreken zijn, dat de man tak arrangeren ne arki PLO, arrangeren ne arki Fuso. Want PLO niet mo subsidie de man om af te de man. PLO de jaren bezig na tarif onderhandeling. Next necessity. De busman tak dat jaren no is de man ne arki de tu bond sade, dat unu busman oteka initiatief schreef. En de man benader me ook toe, me ondersteunen de man, want me schreef nou een busman. So, de man naar mijn collega. En dat is zo dat de man met een briefje, dat briefje de man tak wordt dienen naar kabinetpres, wordt dienen naar DNA-voorzitter, wordt dienen naar minister, en dat PLO-voorzitter schrijft een exemplaar. En PLO-voorzitter vindt een exemplaar met de bedoeling dat dit na assan sa de busman wani. Je hebt tak van bondbestuur, no kan kon bepaal wie de busman sa de busman moest rijden. Busman, leden en bepaald sa. Het moet gebeuren in akondre. Dat is not democratie toch? Zoals het systeem er ook in akondre. En dat zo de bushouders onderling, de man creëren zijn, de man poten zijn, de man tak dis na zijn sa uwani, en dis na systeem, en tapa systeem dat hij no one man kan beschuldigen unu tak unu busman voor de people tap money. Want als aan de duidelijk 1,25 euro tarief hadden met abita, de man bereid bij een CB, hij 4 jaar lang. If a stemkoers binnen tap 280, en een stem euro tarief, unu bezoeken verhoging. Unu bezoeken aanpassing. Als aan een verhoging, als aan een aanpassing. Toch? Dus de stem euro tarief de man calculeren kon, de man pot intalen, en dat de man vermenigvuldigen naar een dagkoers. Want tel me, ik go bij mijn onderdeel, omo na ken kon, glada, omeni wani, de ko decide, so many SRD dagkoers, na so many kon. Dat met payama keihard, 59, 10 SRD, 12 SRD, want banti sabe seri, zie bij die IT barke SRD, nu na 12 van SRD. Singeroli sabe seri, 30 holo, atron 50 holo. Want bus sabe seri, $30,000, a bus stand op $30,000, maar if je voor een menigvuldiging naar een dagkoers, dat voorziet, temi bus van een bus voor 70, 80.000 SRD een bus, dan nog die assembus min pai 250.000 SRD op basis van die dagkoers. 300.000 SRD a bussen serie. Assembus in $30,000. Dat if een money me devalueren we voor 82 tot 58, dan moet ik toch nu meer SRD's gaan verdienen. En dat na aanpassing. Alla bedrijven doen wel lukken. Alla de biggie bedrijven bereiden soft. Alla cementi. Alla sani de man passen een prijs aan toch. Omdat een koers de kring we. En dat daar koers de kring we. Dat precies zo de ondernemers passen een prijs aan. Maar bus sector nou een probleem. De man wordt terug de busman. Hij zegt dat de man wordt roof de busman de money. Voor maar make dat de people kan survive. Dat na een beleid van de regering. Komt het daarop nu neer? Het mag niet, mijn vriend. Het mag niet. Die bushouders hebben ook hun kosten. Ze hebben een oude bussen. 30 jaar, 25 jaar oude bussen. En if de people strip de mais doen, hebben ze maar tak chef. Als tarief wil lagi toen zie jongen. Maar dat een busvisser de ay broko klasstoel broko dis no boon dat te boon. People strip klagen. Dus we moeten onze kosten verdienen. En het is helemaal eerlijk, transparant. Ja, niemand kan ons verwijten komen maken dat wij bushouders de samenleving willen gaan benadelen. Nee, mijn vriend. Op 82 was ons tarief bijna 7, 8 jaar hebben we gereden. En diezelfde oude tarief omgerekend op basis van die huidige koers komen wij op die nieuwe tarieven. Dat is een nieuw tarief die we busrit in Paramaribo centrum. 3,85 nu brada. 3,85. Oké, maar even regeren tak jere no man uno tak tariefsverhoging wat we gaan naar verkiezing geen tariefsverhoging nu. Zou doen. Jere no. Als aan dat die regering if you nou voor precies en dit nou motum si boom vraag sa you stel me brada. You na politiek man toch? You want go do me na verkiezing. You denk you belang. Toch? Omdat je nou een lasa verkiezing of je nou een abzetel verliest. Maar minder qua ondernemer,
mi no ap no een politiek belang na no een partij. Mi eko, if mi roko me verdien me money. Toch? En you e draya kondre. You, if you come in a sistema fa kondre fu draya kondre, dat you zorgu dat alla people ka aben boom. You nom go onder druk wan groep, dat je bijvoorbeeld la tragroep. Dat you aan wan boera geren toch? En terwijl if you be pot you edetak e mim dumi roko boom fasi, no one people no mag lay eronder. Iedereen door één rechte lijn gaan we trekken en iedereen moet goed leven in Suriname. Dat tijdens day dat jullie regering winst afverkiezing bij Doro, dat jullie nog bekend kon tegen me dat hier een afverkiezing is Doro, minomandia aanpassing. Omdat afverkiezing is Doro en je snapt dat jullie nog doen een boer op de regering, dat daarom je onderdrukt en dat daarom je kon naar ons gaan toch? Want if you be sabi dat you do your op boom passie, dan wist de bus babeko wandi voor verkiezing naar de aanpassing. If you ben een boer regering, je bent goedkeurig van direct goed man, tak ayo kuja, chago. Omdat dat you know be afraid toch? Want you snapt dat you look allemaal. Maar omdat you snapt dat you know do your op boom, dat je zoekt onder druk. Je drukt dat je drukt de trauma, uiteindelijk voel man survive yourself. Maar uiteindelijk broer, we zijn Surinamers. Ja, en laten we eerlijk zijn met de huidige situatie waarin we nu staan. No man no abebu. If I mij kon tegen me dat ama abebu na mij leef. Want a koers ben de 280 en if you make one wet tap 850 of 752, a koers no saka ete. A koers kring ete. A tang van same level. A 15 SRD abende in 2 wiki sa asambe doro 15 SRD. Toch? Dus if you want draaien kondre bonde a sem oru koers if bij de 280, dan alasan zit hij direct. Allemaal je below direct. Ja. Oké, goed. Dan hoe jij dat die masra sahade lal en dan weer trouwens regering reageert op een briefing ba of de na kabinet press of minister OE. De man reageert ba? Dus Sarasani, de man de in onderhandeling, de man tegen dat als via PLO als een opkomst naar buiten. Maar ze weten dat de man ze hebben nog niks van zich laten horen met betrekking tot de voorstellen die wij gedaan hebben. So, want abrifi doro na kabinet, abrifi doro na minister, abrifi doro na DNA-voorzitter. So. En dus meer dat PLO schrijft de man niet te lekno, maar onherspang, want de man gebruiken als een van coronavirus, dat als een lockdown. Dus voorlopig even next. Dus we wachten even na de lockdownperiode, dat UNO schrijft de gerust. Wij hebben geen politieke agenda, toch mijn vriend. Wij zijn Surinamers, if de man tak als een van Siki, tak sani normaal zit eten, we wachten rustig. UNO gaat nog een maand op druk, maar even lockdownperiode, da, sorry, moest het niet toch. En dat altijd een lockdownperiode in de ja, helemaal. Abong, was rasa lal. Succes en dat we hier even wansande. Ja, u ook hoor en fijne dag voor u. Abong, ai. Nog bedankt. Zo, dat ben de massa lal. Dus de sama die bij taki enerzijds taki den tarieven zijn lolo tapa social media taki na orusani na a fake, massa lal taki na dat in een voorstel sa de busman doe. Dus aan was aan voor PLO of aan was aan voor OSAF no? Aan OSAF. Sifos, dan gaan we kijken orga van man, neem de man lang. Maar man, aan bus organisatie, bushoudersorganisatie ook toe. En de man, dat je dat na voorstel voor de busman. Dus aan het voorstel voor een bond of zang, maar naar de busman voorstel. En ik heb van bij Piki naar AFSPC. Dan de man Chai. Bifigogi DNA voorzitter en ook toe a kabinet van president, ook toe minister Owe en ook toe PLO kisiwang bifi dus voor den se dat de mij kiezen eerder die prijsaanpassing ik heb a sahade lal sefi kain mekami take aan Stanley Betterson. Amara ex-minister voor regionale ontwikkeling. Ex-minister voor regionale ontwikkeling. En wat gaan maar even akantaki one day say het doe een uitspraak wat dat deze voor weet het
brokopondo dat na masa finisi amantaki wantu busman de man dingen nou verleng Stanley Batterson. Ai, rustig. Ide live. Waar ga je bij Piki Mianga want daar zo toe stenzo? Naam bij Skief, net tap mijn telefoon. Aboy katak. Oh, oké. Ai. Hoe jij niet zegt, waar go? Ai go. Hij lukt aan haar lockdown zo'n beetje. Oh ja, nou, kota keer. Oh, nee, dus dat moet doen. Dus zomaar de abit hanga je si Piki zo, hè? Zeker is dit net die eerste die. Dat was je want to tanga je si man. Oké, missie want to build. Me sabi direct even alle malabi te maken aan lockdown, hè. En even na alle birti. De man make beelden, want missie want to staan voor, ik denk goede verwachten, no? Met boyti. Anga want to pay si ma. Sonny Pond biye sambe. Sonny Pond ma. Ja, mi no ma relateer alla malabi te maken aan lockdown. Dus dat mi no ma ja poi taki. En ja, si ook toe van de tabirti bedeke bau gong kwata even ook toe problemen bij jana. Dus dat die kota ka sausi. En dat die abia negen voor beoordeel. Ja, precies. Oké. Wat ik toe zou te zeggen, ja, specifiek dat ik even, jij niet een team voor een politieke partij, Abob, jij PCK, Lassani, die moet de stappen go a verkiezing. Hoe was je eens, de man keur Alassan voor Abob goed, dat want ik Abob doe mee. Aan een verkiezing. Het is een belangrijke tussenstop na 9 april van Abob bereiden voor Gomitja kandidaatstelling. Hoe de bezig, nagenoeg hoe kabanga de kandidatenlijsten kaba. En na DNA, RRDR. Dus nou wachten van indiening. Wel, dus maar, want aantas maar hebben problemen voor vinden stukken, omdat CBB, verschillende CBB bij kantoren Neuroko. De man tapu, of de apotheek en bepaalde, maar moet wel ook waardoor hij moeilijk is. Oké, we organiseren een fassie. Dat is maar goed, gitaars, maar waardoor dat gewoon lukt uiteindelijk wel voor de meeste af. Wanneer je bij Koti wou do gimitaki te sandui te sineki beti te isi wondang je vele. De sama na fu vele taki abo poja ni boto fu laat mo. Bika 9 april awan so tu vele de gide sama. Nee, kweti omdat usabi sambe pasa 2010. 2010 na abo po wan begwa nya verkiezing ay ni combinatie beko. En laat sani, des maar die sabi atoli saptaki, abob no be abideel ay ni. Of althans, ano abob be de awadi be weiger voor teken. Na ta partij, de man de sabi sesi, de no be wani teken, omdat de no be wan ama voor tapaleis. Meke de holia onderteken, ja bakate, na die de stakja lati, de infosi de ko teken, met het geval dat je lati. Dus ano be de abob die be, meke asani pasa. Maar dat is een geschiedenis. Maar je vertelt dat de wadi. Malaysia, nou wie wou go, baka. Dus zo, zeker als ik een fysieke bouw, abo pasa, sabe, zeker als dat. De boemoe, de kabakaba dus. Ja. Maar je bent ex-minister voor regionale ontwikkeling. En minister voor regionale ontwikkeling, Koutaki, ala de wo kofi anga de DC, ai mo tanga. Ja, anga de DC, kengi pak se kasani. Ja. U zie een uitspraak van een districtscommissaris vorige week. Amai die eigenlijk aantaki na vergunning die moet verlengen voor bepaalde busman in het district Brokopondo. Dat na onpolitieke reden de man nou verlengde. One day say is dat je aan de zo? Als de deze me woko. Natuurlijk, zo de DC me ook. Maar het hangt vanaf wat persoon zegt. Opleiding, sama abi. Sabi, if as ma train, voor dat ook, ik heb DC wan boom fasi, daar aan autaki de sande.
Hij fi poti wansa masoma die nabia insek fufa a maatschappij functioneert. Dan je abi de situatie ja so taki au taki sani sang in feite na je horen thuis na a beroep a functies a abi. Isabi toch? Dus mia je in sevi taki a lees wa medium. En daarom mi bereageer ook toe Europese voorzitter. Taki even na zo taki toe da a klop asansa taki want en deze ik ja voor kunnen maar ik advies uit. Hij brengt advies uit naar NVB. Isabi want na NVB moet verlengen voor kunnen maar deze moet die advies. En dat advies houdt meer in van alles mag gedragen in service naar de mogelijkheden dat paroute. En hij brengt advies uit die NVB. En in die sami begrijpt deze bevervul waar rol waardoor Pisma die area route al 20 zoveel jaar die start a route sesi voor kunnen nou verlengen. En if wat toe ataki na on politieke dat denk dat deze ja mugoleli bakasana a deze ook. Ik deze zeker niet zo openlijk dat je trekpartij. Wij na jam trekpartij zeef. Inom trekpartij zeef. Je kan een bestuursorgaan. Die beoordeelt zoals dat na totaal onafhankelijk. Je mag abi politieke kleur. Maar totaal onafhankelijk. Je look de regels. Zelfs maar moet voldoen eraan. De wettelijke regelingen. Alle de regels. Je hebt een formulier. Bij een beschikking kan de sang als maar moet vullen in bepaalde voorwaarden. Alle de sang dat je lukt en dat is dat als maar je voldoet, dan een probleem voor je advies. Is dat toch? Dus maar voor koren aan takina omdat als een man de few partij, van mij bij de president je poso aan deze direct, want daar in de bereiken van dat je akkoord was slechting en dat is nou boem. Luku, ataki wat apisi taki, even zo ataki toe, koutaki heel voorzichtig. NVB is politiek geleerd. Ik vind dat NVB moet ontkracht. Zou deze taki zo? Natuurlijk, NVB moet ontkracht dat die. Omdat NVB een nationaal vervoerbedrijf, nou een bedrijf die oppo voor regelen vervoer in ja code vanuit de overheid. En een vervoer je regeling die alle burgers. En alles maar die hebben een bus die voldoen aan voorwaarden. Mag actie wat vergunnen naar NVB, de mag actie voor kan rijden. Dat ik zo'n route, PD kan rijden. Dat alles aan man mag kiezen. Dus mij en NVB, mij bij ontkrachten dat ik nee, a DC, a takas aan zo toe, maar eigenlijk na zo als aan je wakker. En dat heeft hij nog corrigeerd, zegt hij. We gaan met de fout om corrigeren, zegt hij. Anders wat dan met de soort fout, en we maken ons even belachelijk, ik kon de. We gaan over, zo amateuristisch over aan nieuw handelen. En ik denk, ja, organisatie, ja, deze heeft ik kom uit een politieke organisatie. Moet roepen tot orde, want je organisatie neemt toe. Omdat, ik denk dat je organisatie, na zo awantje heeft, ik wou dat je ook zo die, deze maar zij stem die of de lid voor je politieke partij. Ik denk dat je een politieke organisatie kan vatten zo ver. Want uiteindelijk ben je districtsvader. Want Sari zegt dat je dadelijk, je bijna alla samadi ano NDP, no mo kwami kanto, no mo kota kanga mimi na woko giding. Dat is uiteindelijk uit takido. Precies, dat je ataki, even ataki zo werkelijk. Even sa schrijvende pers, taki ja, die heeft naartoe. Want die zou je soms in voorzichtig kan schrijvende pers. Even no je als mij taki, in de heel voorzichtig, want soms zo de poti zo aïnya sani, voor sa kan lezen. Dus dat kan je soms de taki wasani, de skief wasansa, you no taki. Dus daarom met taki, if na zo ataki. Maar natuurlijk, wie zie, if na zo ataki, maar a reacties aan je gi, en je hebt ook toe voorkomt dat je ooit van deze ook is ja idee voor dat je zo aanstaan. Want daar is want hoe ja kagide dat in a sefu mongo pe bepaalde sama u begrijpt hoe een keliki ook toe die abiwan terrein naar alle waarschijnlijkheid de abiwan wang vadeka a toewijzingsbeschikking volgens mij sa de leg uit maar a deze tapu den fu kimia pes taki demo abi vergunning voorzie voor mijn kimi pesi. Dat je klopt? Wel, look, deze hebben een aantal bevoegdheden natuurlijk. Kijk maar op aantal van openbare orde en veiligheid. Deze hebben want maatregelen kan treffen. En
Natuurlijk, ADC, een PC beleid naar beoordelingsvrijheid. Wat dat betreft, voor Luku, if we een bepaalde activiteit zou moeten vinden plaats, if we binnen een kader voor orde en veiligheid. If we is verstoren openbare orde en veiligheid, ADC no manco hinder zo'n activiteit. En van een activiteit zou nog vereist dat je moet hebben vergunning. Want dat is duidelijk sang fusa imu abi vergunning. En denk je, een goed geschoolde DC sa sabi woko, moet sabi precies fusa im abi vergunning, en fusa no mu abi vergunning. Dus in DC dat desma van keliki, en moeilijk ook gewoon dat je even werkelijk toe dat je mu abi vergunning. Dat is actie vergunning. Maar even no de so da en dat deze moet zoiets ook toe piaskifi dat je denkt, de awa vergunning van hoe voor kiwa pesi. Want tot zover, misabi, if you go bon een PSC, P akan chai last hinder enzovoort, dan akan chai veiligheid in gedrang, isabi en zo, dat wel soms afhankelijk van wat je doet, of een biggie afaya ujang zo, dat je actie wel wat toestemmen, of je verwittigt brandweer, dat je kom je bon een PSC, zodat je van calamiteit treden op afaya go buiten en grenzen, dat die brandweer gaan treden op. Maar jij kan gewoon voor kiezen, PC. Maar en tegen het is dat je moet actievergunning voor deze, voor dat. Maar ik denk dat je dat maar moet doen. Ik kan het tegen deze, ik kan het schrijven deze, ik kan het zo doen. Ik kan het schrijven, dat allemaal een voor zeven. Maar if I nog schrijven nergens toe, ja, deze takkie dat die daar, ik denk dat je een fout in zeven moet corrigeren. Oké, goed. Nee, dan hoe je dat die meester Stanley Batterson. Ja, nou, potita voorzien. Ja, thank you. Abon. Goed. Nou, tak je aan Stanley Batterson. Dat kan maar even over. Oké. Ja, dus dan kan je maar even over. Hoe heet dat? Een kandidaatstelling voor ABOP. En dat de man, de Ready Steady, 9 april, dat de man taki de dien in gewoon. En atase, amang takapisi voor uitspraak voor ADC voor Brokopondo Massa Finisi. En natuurlijk, even na zo amang chayen toe. Dan, iedereen stel je voor. En trouwens, mi begi aan taki bepaalde DC. Je acties even inderdaad even de man ik begrijp attack voor de. Even de man je verstaat stukje woko die de moet doen. Politieke partij mag dragen hiervoor. Daarom zeg ik hoe heet ze? Missie Malonti. Awa maf mi dape. De altijd dat de opoika takanging. Een vrouw die de vrij. Een vrouw die hanging. Altijd de berichting. Au pigiu. Au tegiu. Even mij van een man. En hij gedraging. Heel netjes. Keurige man. Maar dan, iedereen stel je voor dat ADC doet zo'n uitspraak. Taki NVB na een politiek bedrijf kataki. En dat allemaal die noja NDP dat de man niet verlengt de man contract gide. Dat is een zeer kwalijke zaak en liet je vast aan taki. Bijna zo'n man, inderdaad, als staande voet in jama ontslag. Omdat daar maar begrijp attack. Tegen doa woko, ima begrijp awoko, imu man, bigi projecteer ai niet de vayosani beleid alvorens, iko potjeta papila. Maar, efu ai niet voestang, ido waarom wan boem beleid zij wan niet go voer uit. Dan me denk ik dat
dan we maken het ergste mee aan jou. En dat is niet anders dan niet een geval, ja. Het ministerie voor HINT is de man sende bericht gimi voor je doa in je nyonzo atoli leki kondomi. Ik bereken nyonzo maar onderling. Dus dat begrijp kaba taki. En ja bakana. Taki de man de bezig gaan een lijst. Voor zitten een lijst. Voor eventueel voor minimaliseren import. Of voor verbied aan import. Voor bepaalde tussen aanhalingstekens luxe goederen. Ook is een king inzooming. Tabu alleen de mij tak ba camera, wagi, isabi de gem machine sania zo. Dus omen san de ecovort op een lijst die de man wango minimaliseren importvoeding of zelf verbieden importvoeding. Natuurlijk ik argument zare man kijken de matakina a corona sani meke de man wango verbieden san de wan de man wanya bi money genoeg. De man wanya bi dala genoeg. Voor man solo goed dat je de man importeer basisgoederen. Importeer deze. Ja gemeenschap. We zijn ja no probleem. De zijn de moet de gegarandeerd. Hoe dan ook. Ja. Maar. Affaire mi be boko giu die de man holy a meeting. A minister voor Financiën. A minister voor Handel en Industrie. Mi be boko giu. Die de mij teke a wet. En ala de sani ambe zo itaki. A momento kon. Die bepaalde sani. Eke computer. Telefoon. Wagi. Ze heeft bijna een katakana. Anaga kofali kisa moti de day. Ze heeft jo men wagi rei. Omen young boy meke mo jama. Iba yon wagi fi. Omen young dame meke mo jama. Iba yon wagi fi. Maar te de maatregel jij teke. Zeker ja wet kon. Nee, alla desande koni man aini afak. De machai kwa fe sitaki. A moment de kon. En je sitaki aini picking kaba de maar de bezig kaba. En ana so mara minister ache bon. Want atoli leki to. Atoli leki amataki aini picking kaba de no niet eens de kwa RVM voor bespreken atoli leki. Maar sa va minister kimi. Amataki taki. De mij wan pe politica nga sanye go leki toli. Maar mijn god. Una ik go vanuit. Taki. I need you staff. I need you staff. Te wo kwang ai staff we go vanuit taki na vertrouwen lenga je poti. Maar a vertrouwen leng se vino kain bashen bakaide. Dus bepaalde sani. Die vende plaats bij de smaisi taki. Hey kuya. Na toli ya de mij taki jong. Na toli ya de mij be was yo. En dat tol yo leki kon. Da amina sta na afu kon pega boati mata ke ache bon. Ama ide spang afu weet ik veel. Maar de sania de man be chave si de man be taki ma ube ontken ala de sania. Maar daarom ik hem taki aan hier wet sania. Na you de mai koli. I begrijp. Maar hij lukt de stap die de mai taki trans. Maar Sarah Moutar singa voorzitter voor vest. Da man be taki kata kan je wat do afer kiezen ze vida o ze taki. Hij niet gaan spijden worden. Ik begrijp. Nou, vijf de man mag wel je door verkiezen, maar elkaar verkiezen sowieso. 100%. Ik begrijp. Maar alleen maar de bezig is het de lijst en minister Sang, amai de span is de, amai de weli om dat a lijst a atoli leki. Maar met dat minister ja die afbong. Wat kan we doen in media? En natuurlijk, dat is een probleem wanneer jullie niet transparant zijn. Wanneer jullie niet open en eerlijk zijn. Dat is mij taki dat we wijf alles aan weg als politiek. Alleen zeg je, amandi lek ja toli dat je bali taki a politiek. Ja, dan nou sama na ipe politiek. We go vanuit taki staf na ife trouweling. Hij sama die aan de woko. We go vanuit se vi bijna voor taki en go voor zo taki. Dat sama vi eigen politieke partij. Bika taki na wa klat. De mata kan wa klat. Dus de ma best kifi san netjes niet te zetten. Ja, toli leki. Daarom ik ja sang je hati sang. Ay hatja man. Maar
Omdat na de san jou beso ya fesi. Taki de man taki a werkelijk probleem. De man de eerlijk voetegi taki na monju nabi. En ono de man zoeken zodanig voor beperkt bepaalde sani. Voor kibi a money. Gi de basis goederen. Omdat tamonya de apiki kabu die je offende. En dan voor bij de basis goederen voor bij deze en deze en deze. En natuurlijk de san dem de gegarandeerd. Maar de kon niet maar zo dat je dat moet kon doen ik saka koers aan de wet. Terwijl je sabbo moet dat je na money die dat de a kasreserve die no de nee na een probleem. En zodra je no los een probleem van kasreserve op, dan ik had het zo doen dat die wanneer ik kapot één op weet ik veel. Maar dat je nou tjai no een keer oplossen, dat je de kon iemand taki. En we zien dat de man beter kan zijn voet schaarste. Dat is schaarste ook kon. Au begin natuurlijk aan de luxe goederen aan de zande. Maar at the end, als je gaat door aan bepaalde basisgoederen en dien de man no abi de money voor. Doe de zand die dem doet. De man heeft eigenlijk nooit dat je na ammonia de. Maar na ammonia de dat je na ammonia een probleem. Maar kasreserve die no de. Dat de mij tak ba wagi lu kufara abes mau tak nga abes ma so net de mij tak ba wagi ook toe dat wat ik bus jaini onderdelen voor wagi jaini ook toe easy dan minister sang amati bon omdat atoli leki ko do a media maar minister wees gerust awako de san die doen jullie moeten eerlijk en transparant zijn dat je het nou bon ta demo. Want hij teke wa wet dan, tegi de sama abaka pisi va wet, ma wa kasim pa bali ekoli de sama tagi ye, kursaka de sama we yepi. Maar kijk wat nu, want hij igo, solo goed aki ipoti de santa po een negatieve lijst, eke wagi onderdelen aan weet ik veel, dan zei je denk je bus maudu. Zei je denk je taxi maudu, asama opoi pa ya taxi mo. En dat is aan jou op prijs toch. Want de man de zeker mofu ama ufene banti, te bandje poli. Ik begrijp. En daarover ik go, maar de man hij taigi ya baka busy va wet. Maar terwijl de man de niet piki kamba kabai zette de sani, en meke negatieve lijst goederen die de man op go na negatieve lijst, die de man om meke money vrij give importeert jij ko. En dat die na san die de man doet, daarom meke minister atibong. En is de bakken nou kisha atip. En later dan Star News publicering, DWT publicering ook toe. En dan maakt die bon. Maar de man hij tagi eerlijk, de man holy gewoon. En dit de man tagi de man holy wa wars voor. A wars die de man holy voor. Na fu tagi a kursaka. Maar no one gwala de man, gwala de ondernemers. No one voor de man ete e gebruik als hij voor 52 koers die de man tagi. No one man. Maar dat vaai ook. Ala de man au me ma bel wa weekend taki bal. Amun tapu wo pai fu wagi ma 1050 de mai aksu ye bia. Fau mu du mu pai. Wagi taki taki de man taki ta fa shade. Ya bi fu pai bi kada ma upoti renta gi. Ya pai update. A probleem na dat ja regere potu ai ni probleem zomaar. Easy. En de man gi de ma aan taki de ma ai ni wa mu de mamu. Ken je contract bijvoorbeeld qua in SRD? Maar nou nog go pa wa moet no do no ama trefmaatregel tegen man. Je ziet ama abia ting man de man no lagi de sam de bumbu uit. Dat je go ja pe fetchanga wa gi mama ta ita ki pae money. Maar abi fu pa ma at the end to. Am sad je si pa bali mi si kaba je si pa skivi sa nya Facebook. Herman au ko yepi. Terwijl de man be voeren aan bubu beleid. Die be ka solugu ta ka kasreserve be ka deke dekking. Inderdaad, i be ka abi wan bubu koers. Pe i be ka woko, shoga vi money, i bayi wagidi lobby, isabi. Dan moet je netjes je verdienen money baka ook toe. Je go pai rustig. Vi i wagi ook toe. En natuurlijk, tja beleid be de. Nee, ik heb van man be meke misbruik van koers. Een zwarte markt of weet ik veel van je kaiding. Nee, de maar beter je wet ja zo en de sandim de in place ik van de deskundige die aan. A dekken de boom. Ja,
De man ik die a centrale bank a ruimte voor ben ook een centrale bank. Dan abe wa wini gyala sama. Maar no des are not the end place. Alas aan de last fast. En de maiko do. Ik de kondig wet af. Die moet solo gutaki. A wet OJPO. Maar terwijl. En ja praktijk. Hij zo anders uit. Au mensen maar kutu die go teke de monja bank. Den valuta. Do voeding. Ja man feneng. Bank eta ide takia valuta. De wapo igien. Iwanya ini SRD. We via bia monitanga van hoe te kijk niet SRD. E fina abientanga van hoe dan na kwali afu simpa kwali se evi. E vi vene taki yo chai bangwa kuto fu sayo du. Ja ratifica gima awan onnodig ario trusu konde so maar gito. Terwijl je ke libi sama di abi you money, je ke kleine manne ke van mij kain. Dat die net ke wet so da wet mu ook taki igote kei money gewoon. Maar eva valuta no de a centrale bank na stel ter beschikking gide man. Rema man gi you tu. Dat ina een probleem. En de man ai taigi ya gewoon de taigi taki de teke wet a wet de so da akaba. Yo anga wenki ma yo anga banka o mu fetifa o komoto. Meke de teke wet. Dai mu lobiden. No to, de mai potia ini mo gaan probleem. Dat na to dus na so Masa Steven Sang, minister voor HINT, amati bon. Omdat dat toli leki kondo wie eke media. Taki de maja ini baka kamba. De ma de bezig is het een lijst voor goederen die de wan beperkt de importen of zelf verbiedt de importen voor zeker de komende tijden. Ayatollah voor Amavo onlos snel de overtijd. Dus Amavo taki. Maar we bellen wanneer den die jou zo. Me go taki aan ko je san ai bedoeling a oproep vien precies. Picade sama taki me ke Amavo taki me ke Amavo de serieus. Amo be ja taki gewoon eerlijk taki na sama. Me lafu. Dapat taki Amavo moet taki gewoon eerlijk dat je nasa maar dan no one kies aan voor politiek. Amavo nasa maar voor potja kandidatenlijst. Bika om precies te zijn 10 dagen voor een kandidaatstelling. Nyano je opodogi alasama. Nee. De mataki meke Amavo meke warrior prinses. Taki gewoon taki ana achterban. Dan meka taki gewoon maar ano moet doen. Eke na nieuw politiek voering. Ano moet doen. Eke na nieuwe wind. Oh no. Nieuwe wind aan ta aparte. Ano moet doen. Eke na vernieuwing ai chai konso. Na gewoon na sama. Nee maar ik. Mira wan baby dati. Daarom make ik me bella maar voor. Ik wil dat niet geloven. Dagi Amavo na achterban na sama. Want Amavo volgens mij als nieuwe partij na Amavo partij wa doe mee na la district. Want dat aki ala sama van la district kaki de sefi op. Voor contact a kandidatenlijst. Nee maar we bellen voor je precies fout was aan ja. Want hoe dan ook want piki screenen moet vinden plaats of screenen nou vinden plaats. En is naar mijn mening hoor. Na mij mening na wang is kort dag is abifu lugu 51 man gidena en ome man kan ik want to maka je bimi ome RR sutu de precies de R sutu na yo screen dessa ma fa ni mino denk dat je fikala sama vallen in huis gewoon brab consulto amavo en mensen moet je die mensen kunnen screenen. Fu sabi sa ma e poti tapa lijst toch? Maar ja. Zou lezen uit de media na dat die ataki. Awan doen anders. En awan doen. Eke. Deta partijen. Taki de man e kiezen sama. Poti sama. Kandidatenlijst. Maar zij willen het echt anders doen dan de anderen.
En dat opa do. Ik heb een bagel idea. Mi gauzu mi besen mi. Takan a gezin. Takan a vrouw. Takan a meisje. Poti den sidong. Takin somi wani. Mi ye. VVD bali. Opodorogi alasma. Alle deuren, ramen open. Alles aan elkaar kon. Dan je go gewoon. Denk je, tja uittreksel. Pasfoto. Nationaliteitsverklaring. Gewoon dat je borogo. Volgens mij per de mande. Menkadam. Dat je go gewoon. Ik weet niet of het zo werkt. Maar ja. De bataki altijd. Te was aan jong. Unaf bigi bari tak aan een woken. Of aan een boom. Maar misschien. Je een kans. Dus tot 9 april. Of niet eens 9 april. Want in verwerk de gegevens voor deze maar. Laat eens aan dit hoor. Je begrijpt. Dus tot zeker. Kotaki. Hoe heet dat? 5, 6 april, Isabi. Dan in sabi ala de samaka. Visite isani dat hij kan leveren. Isani mooi netjes op tijd. Dus maar ja. Hoe zullen we wel zien. Zou worden die VVD aan Amavo of Amavo aan VVD beter gezegd. En dat de komende dagen. Ja, zie me bij een bel van Maya, maar wat kon eraan toe? Maar ze mij bel me aan het hangen, zo ik loop even. Hallo? Ja. Rustig, rustig. Nieuwe wind. Abo. Au zeker. Ai, mission. Nee, maar no man kan hem al later dan. Olukwe. Mi de bezig no toch. Ai. Abong, thank you. Abong. Ai, oké. Ai, ja. Ja, oké. Zo, dat ben je wel een beetje maar even. Maar goed. Ai. Naar een dorp. Want de man. Als hij aan me betaki kabataki. We moeten geen Hario Trusu hebben op dit moment. En zorg. En de man voor Sint-Vincentius, die kunnen huis tenminste de samen verpleging. Niet alleen, ook door de samen voor Diakonesse huis. Dat is samen idee van even. Maar met dat regering doe alles aan dat hij. Jugu no de tapa vlakje aan no. Dat we hebben allemaal, we hebben alles samen nodig op een moment. Voor solo goed taki, bika deze man van zorg, nou een belangrijke schakel op dit moment. En ja, hier is niet. Dus met z'n maar doen, lukt me, want we hadden naar een dorp op de lijst om met hem te praten. Voor je is er een probleem. Omdat los van money zijn deze man, wanneer de money dus maar kies de money te volgens mij. Je begrijpt? De wanneer kleding toelagen ook toe, de wanneer koopkrachtversterking. Dat jij is maar voor Sint-Vincentius aan Diakones, de zuster en de broeder. Dit is maar voor dingen bij klagen ook toe. Want bij jij in gesprek, dit is maar voor Asiana. Want de vinden dat je de behandel de boem. Naar den zeggen, dat je dikito. Bijna, ik heb dagwai want dat je aan ding. En dan alles spekkie giding. Isabi. En dan laat aan de kutu. Bijvoorbeeld, je Asiana. Zijn mensen die vallen onder een risicogroep. De gaan samen. Dus daarom ben ik weet, wij willen niet, wij pleiten ervoor, ja, zo taki, meke een regering, een overheid, doe alles eraan, taki, jugu no de aini a sector. Natuurlijk, met
begrijp de sama. De sama wani wo kwa wo koma samfu. De sama museka. Alleen jij de zuster die je na RGD. De sama ikutu. Directeur voor volksgezondheid. Dat bij doa beroep. En wat voor den volgens mij na vorige week donderdag gewoon met een goede. Donderdag of vrijdag. En doa beroep dat je de sama mu gwa wo ko. Di shanga dati maar. Iya kasene de sama nga. Miawan kena taki angatanga. Iya karoep de sama op voor gwa wo ko dat ding. Desan die de sama mu gebruik voor bescherm de zeven dat desan ja de in orde. I begrijp. Dus we doen een beroep daartoe. Aan ministerie, aan overheid. Dat je laat die dingen wel in orde zijn. Mino denk je dat je denkt, sama, de eindja beroep dan, wato dat de no lobby beroep mo, wato dat de no wangwa wokomo. Maar die mensen weten ook niet wie op hun afkomt. Dus maar je waka committee, dus maar je kwa data. Fase maar ik kom. Dus maar no sabi, maar je moet jezelf alvast kunnen beschermen om anderen ook te kunnen beschermen. Je kan de blootgesteld. Dat van je beschermd aan. Dus dat we roep op wel. Dat je maar zet desan dat die los voor money die deze man kiezen. Want deze man kiezen de money te begrijpen. Maar deze man voor zijn Vincentius. En dat je kones. Meke de kiezen de money gaan lanti. Dat die as een naaf de probleem. En altijd dat de paraat. Deze man ook jij niet stress. Deze man jij een man die money. Want nu is het full 100%. Deze man maar focus op haar woko. Dus dat beroep dat. We doen op de autoriteiten. We doen op de overheid. Voor zorgen dat je deze man de in orde. Is de net die. Comité moest de. Beetje eerste day voor. Daarmee kan je avondklok. Nou, een lockdown. En natuurlijk hoe zie verschillende video's, verschillende foto's, tapen, bepaalde staat hier. De man van mij rang, we zeggen. Alla de man jij in jouw pie. Easy. En natuurlijk de persia in een van de makkelijk dat je de ko. We zien nou wat toe je moest doen, wat mij pie en passa gewoon. Maar boven persie be cool. Boven persie be rustig. Maar ik heb ook toe een aantal dagen je die man tenminste zou kon zien. Een video. En die doen wanneer doen een beroep. Wanneer takja nga ding sama. Eigenlijk bijna je want dat je me teke gadu beg you. Vooral de young boy. En dan nou een sen. Fu iabitanga yesi. De go tampa tabuku. Af yo vita kya Sony Point ide. A new plan ude. A plan anafu you. A plan a lantiplan. En if de man kondig een maatregel aan. Af. Pero man taki ino mu begeef you aan openbaar. Tussen zo'n tijdstip en zo'n tijdstip. Dat je nou moet leggen me uit dat je niet plan idee. A plan naar openbaar toe. A wan principe aan openbaar. Je niet privé. Na niet josu. En na een tang. Tussen 8 uur s'avonds. Uit die juwa neti. En a sigis you manting. En dan nou een plan. Atapuku. En dan nou een plan. Na mati di ange pe bal. En dan nou een plan. Na mati di ange trap. Im tayo su gewoon. If I balkon yo sidong. If I need you kamba yo de. Of sa yo do. Ma anay ni plan im de. Im tayo su. Dus meka wat do moeilijk. Meka uno chai wam neng di uno mu chai. Anat tire wat ke kik. Wolong en den kita ki pe pakerche na usabi de boro pasya inya plante de kel koko wolong de man. En dat soms hij sweetie jai go bon. Hij sweetie. We lafu akel no man kishu de man londe man tapu ala so du pasi. U bolo na bolo pasi de go kaya nya tawa. Yo londe man. Ma deja waka. Jau go mes.
Dat we wani Charlie. Maar nu is de tijd voor 1-1. You eke gang picking. Die abi 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 jaar. Gebruik je voedsel. Like aliki. En dan soms, als je kan je ook takken shuti fasi. Maar soms dat je duidelijk voor begrijping. Im gebruik je voedsel. Like aliki. Sangalanti etaki. De manier doen aan voor die periode. De manier doen aan sani taki na buskone sama wani di per. De verschillende gawa mini takito. Ja bi de political leiders die takito. Oproep se fi komoto fu lespeki gaman sani. Fareka Ules beki gama bono velanti ook toe oproep voor gaman Albert Aboy Koni ook toe. Dus daarmee bedoel van taki sai tanga giso sai abie godo astati sai abie godu ayabi sanang so do business ye go sete. So to optie ego sete. Ahide ide no figo sete optie. Solo gutaki I holi a 2 meter afstand. Maar dus ai diwan asigisiu. Im tayo suina no wan ki peshe goin af leg me next uit. En eigenlijk mim taki de sko to ko de man on tak en ou de man whip you gewoon. En de man whip you en de man give de man toestemming voor felamu dat de man put you live on Facebook make de lafu. Echt de man put you holi a boki mofu, toch? Dat de man whip you aan a kwemi chawipi. Dat de man put you live. Dat de man doang au. En dat unome wani gisa ma poline. Los fu gisa ma poline. Unome wani a deso taki. Te sama udusa nyang au. Dan bena sama kofi chale ang au. Fufia ke ang anjukane de du. Fufia ke ang abuskone. De man kone kwa maatregel af. En a maatregel die lebi baka geli taya. Ay gelde gi ala sama. En dan moet je ook gedragen voor eens en voor altijd. Ik begrijp. En dan doe ik misdragen hoe zo toch. Een maatregel. Die alles samen moet houden. En vind dat je ook een bedrijf actie toestemmen. De man go mooi aan land. De man die stempel. Wat kan hij pas? De man zo is zo de man pas kuya. Je hebt al stempel alles aan. De probleem is dit toch. En als aan hoe de man die lockdown. Alla de gang konde. Ta konde de Frankrijk dat in de maand is even. No mag go waka sevi. Unomu anya komo erg. Maar met je ook gedragen. Die zou een oproep. Meer doen ala de young boy. Ala de man niet de plan. Sunny Point. Windy Y. Evram. Goede verwachting. Texas. Kijk om. Ala pesi. En dat is een nobboom. Te. Sama me so ifinga wi. Te sama so ifinga you eke wa bus kone boy. A so ifinga mi tu. Mina ifi en shuti tu. Meke ook gedragen. Te alasan de vrij bakada u so you sevi. Dan meke u du bumbu sani meke de ma so ifinga utaki hey. A top scorer fusana awa bus kone boy. A beste rapper fusana awa bus kone boy. A de nenge na peu me wani meke ning. Ama die winnen wiskunde Olympiade na wa buskode boy. Of wa buskode meisje ne loga longi sana. Apel me wa meke une. Maar de sanya wani meke den na nonsense. Eigenlijk ja vriendje via wango anga stati tussen 8 en 6 uur mate. Ja wa vriendje. Wa vriendje wa madine aliki. Im gedragi gewoon. Tayosu. Ik begrijp. Met jou zo taki. Umang gedragu. Anata mada yo ye. Hai. Na de ba ka boy sevi. Ade ma de kisimi wipi. Ade ma. De ma wipi ai. Fumi se. De ma kon direct de ma me wipi. De ma am tak yang au. Anada tanga yesi ena fu sevi san ye duto.
De bataki sabi doen na expressie. Anati isabi. Asanya de ma meke beken. De ma kone de ma bali taki no direct. Sinds ten veda president qua president taki. Inafu de eens beleid van president. Misef not de anga boemfu beleidsmaatregelen van president. Maar maatregel ja, jama kondig af 100% kin taki tampune baka. Im tayo su. Dus tayo su, ye? Asan nafu kwa jugu. Taki de mamu loyu baka. De mamu kisi chai gwa post. Fugosi ibia post. Dan misi wa video fu amai begi taki ama wangwa uso amana to bianga disianga datif president. Ana of course so far ato. Te ibe tayo su. Sama no ook kisi potja post. Maar goed. Dus bij deze utaki tayo su en gedragi meke o begi gadu taki dende ya so passa en dat die mag devu vrij bakken zo snel als mogelijk. Omdat ano shuti gimi omdat soms na de net yum se fi bete ko an boro ai ni de plan e rei luku bepaalde sani so bepaalde tepi e kisi da e boro psa maar no da ya ma boro pasamo no an pesi isabi ma ya fudu en so omdat dat na maatregel fu alau fu feti a corona virus. Me do ko kale bi kisi want to berichten ja wolo kude so meteen. Maar denk je me aan wie is er zo? Oh ga, ja ga maar die tabi kita. Ja, inderdaad. Over bagili. Sara be mudu eke Nigeria. A regering voor Nigeria giden sama vanaf 8 jaar money voor tang na osu. De CD registratieformulier online. Dat je vul je gegevens in aan je rekening. Aan je telefoonnummer. Dan ala wiki den ekisi. 10.000 naira. Sana kagi 500 SRD wan wiki toch? You abisa masamu woko ala day. En dus you no manyang. Mi ala day mi verplicht voor gona woko. Luku atori. Ja, dat die me begrijp. Luku even gwa woko. Nya neti je woko. En i bedrijf basi. Vene nodig taki na wan productiebedrijf. Ja, die moet daar go do. Dan de trita in die contact aan galanti en midden kilantje ja ruimte de ook toe. Dus dat is nou een probleem. Oké, Nigeria is die jongere money voor thuis. Ja. Ja, denk je sana abia money de. Dus mia sabi efu. Dat die ook zo. Ik weet niet. De ondernemers ja zo die normaal voestang. Etefa de man overgoed de man. Dus kom luku. Na deze 14 dagen wordt onder de meest gunstige omstandigheden, dus als er geen positieve coronagevallen erbij komen, de avondklok en samenscholing tot 10 personen met nog zeker 30 dagen verlengd. Oh. Krijgen we dan een verkiezing zonder bijeenkomsten? Dit is gunstig voor de NDP, want met vergaderingen zouden de potentiële oppositiepartijen verder kunnen groeien en NDP zou dan minder populair worden bij de kiezers. Bouta gaat dus alles rekken tot na 25 mei. Nou, ja. Omzitten even de
de mau verleng. Even positieve gevallen, akko erbij. Maar dat zei de mau verleng dan. Natuurlijk me begrijp, de sama dinsdag ka sama ik kom uit Brazilië kon die mo kwasa aan baka. Dat ja bi ook toe de sama voor Nederland die mo kwete. Dus me habi. Maar tot dusver a regering aantaki. Alassane godo qua voorbereiding van verkiezing dat niks beslist is, niks ataki eventueel voor verschuiven van verkiezing. Dus in principe dat die amu de een probleem natuurlijk meer begrijpen, maar hij holy piki zo, hoe zou je dat zeggen? Hij holy rekening aan de pc de alvast. Isabi, maar mij hoop kon zo vara. Natuurlijk kan samenscholing, ik denk dat die ook automatisch een voordeel geeft NDP. Kijk, media dete, isabi asanye go aba boskopu die chai gide samato. Ik denk dat de politieke partijen maken gebruik voor de media, ja, voor naar social media of naar tv, radio, krantie. Dus dat die dete voor brengen die boodschap over. Ja, dus ik denk dat ze moeten gewoon creatief zijn voor chai de boskopu kwado. En wat dat betreft, je hebt je gaan bereikt toe toch. Dus ik denk dat die een probleem. Because if je plan budget voor Holy Omega Massa meeting, je zou dat kunnen investeren in je media. En daarmee bereik je ook de mensen. Dus op zich dat je een probleem. Because voor bota kon tapu. En make voor propaganda TV toch. Of radio. Dus ja, denk ik dat hij een probleem. Boodschap belangrijk. En voordat die ding godo angin. Avondklok was goed, niet pres, maar coronavirus schreef van jullie. Avondklok, de jeugd, zo voelen we. Winkelprijs naar boven, koers omlaag. Omgekeerd, wie is die dummy? Denkatori Sosopina, boom. Controle begint bij jezelf. Denk goed en praat goed. Wel, daarom lockdown, punt uit. Make NDP zitten in Sani. Ga zo door met je werk. Zo'n probleem no. Bouta, ai boy. Voice. Fammi wali que a voice for bem na ni diminuti ya. Agili abunta que o com anga bepaalde programma's de bus condesa maar we leren heel veel, maar dat van Amavo, Fifi Pobiki de Lavo, yo ekimi. Nee, maar ja, Amavo mo. Potagaga Amavo. Nee, maar als dat is maar dagi toch? Dagi na kandidaat Amavo na abi. Ik vind het zielig voor de BEP. A corona ja omo poti ding. A ondo. Bijna alle partijen hebben een medium waar ze promoten. Jammer dat zij ja. Nou, ik denk je alle politieke partijen zolang ja bi budget dan. Imam ik gebruik voor alle media huizen toch. Ja denk ik dat die awanga probleem. Zeker even ja bij budget dan. Ayo, ik gebruik voor was zitten 2 maanden. Een 2 maanden. Ja, ietsje minder.
Voor gaan a verkiezen. Dus dan. Ik mag gebruiken money. Voor tak yang ada sama eenmaal a systeem de zo kata ki amang beleg gaan vergadering. Maar mim taki wansan ete voeding. Tide me au gwai ni dipe nya toli. Isabi. Maar natuurlijk de man voor beb. U betake wan lazy aka en mi betake een beetje oppervlakkig. I begrijp. Maar die eigenlijk me legde maar wansan uit. Taki una probleem aan gang, we zeker voor associeer ja zo, we voor kind taki. De mama doe ala de sani. We zie, we begrijp, we verstaan. De maar is systematisch bezig. Voor fight associeer. En dat doe bij Sika en waarschuwde maar eerst de lazy. En eigenlijk, ik heb Libische, maar ik heb Boeskode, maar vooral in het bijzonder. U takja sani nyo potja sanya wanse. Omdat we associeer ja. Mi we takja wan lazy ook toe dagi. Una no wan keer bedoeling. Voor fight wan ta sana man. Maar meer nog voor fight wan ta Boeskode sama. Una bien. Ik heb een kind taki de ate we taki wasanda we taki en king. We taki ibi san du sap taki man beargumenter. Una taki wasani omdat u no lobby you. Allee je van taki tide. Minai de eens aan een boefu beleidsmaatregel voor een president. Maar maatregel van COVID-19, die maatregel maatregel dat die lockdown zo aan you, zo aan you. Mi de 100% nee. Maar dat die even buiten, even mi lobby of mi no lobbying. Je begrijpt? En dat de man voor beb, met hem tijd je tire taki, wabi door taki u de systematisch bezig. Voor fetti. Of de bezige fetti associeer. En associeer. U lever uw bijdrage en u ta lever en go door met u onderstreept dat en u prente vast in uw verstand. En jullie mogen alles doen. Zou je doen? U mag go door. Tidem je ta yu taki. U mag go door en politieke partij Jabba. Of u geel groene politieke partij van Wanika Yusefi. U mag go door voor feti associeer. U mag go rustig u gaan door. U go door. Dat doen we met die duty. Jullie mogen doorgaan. En dat is niet met die tide. Mina is takjanga. Tweede lijn, derde lijn. Hoofdbestuur. Jullie mogen doorgaan. Want mina go vanuit. Dat je de sandi de mij doet. Dat you no sabi. Trouwens, je bent legi een vrouw van directeur. En zij hebben me aan doen me pijn. En toen me betaki kataki. Mino langa sani. En dat is dan gewoon aan je kamba. Je lei ja vrouw van directeur. Zij hebben me aan Timmy. Omdat de directeur nou was samen die altijd aan mij vetti van eenheid onder Boeskode. En die associeer op ook toe. Ama wan man die de voorvechter maar feti. Soms wij nam zeven want dat ik driko. Akon gay, ik te kasan de way je de meuke. A bedrijf. Ama feti voor eenheid tussen beb en een abob. Day and night. Maar taku mani voor de man voor beb. A vrouw no leidjo. A konku voor.
ne meke a samenwerking no man kontosta. Maar mi ta iedereen sama kata ki jam stem you en mi herhalen en mi takje baka en mi onderstreeping omdat wat taku mani. Maar u kan godo. U godo anga systematisch fight die we fight associé. U kan godo. Ga jullie gang. U godo. U kan go rustig u gang. U kan godo. Associé we fight to. U godo rustig. Demans don leega vrouw van directeur. Mooi rustig. Dat dan om mi paki aan, maar me taki omdat me soi, omdat om me mau ven taki bagili, e taki lau sanyo of kona ma opo tampu. Mi taki unon stem gi beb, omdat mi be argumenteer saide. En no lobby beb. Wanneer je een leider hebt, je komt ook taki een kader midden voor een politieke partij. Dat wat taki na een leider. Je hebt inderdaad een voorzitter, maar na een leider. Maar je ten die wel Libya PU eke. Groep idea bakada heb je een leider nodig. Dat is af de argumenten met dat je met een stem gebeb. Daarnaast, wanneer je leje peke van je partij voor je discipline, je partij die inojanga kruka sani. Yuna partij die abi one line in he bok tu. Terwijl die man tegen wat wet aan je nationale assemblee. Die tussen 2005 en 2010 janga abo betampa wan se taka wet die aan ikon. Omdat u sap dat je de man tegen wet. Telefansi ma ogwe boko konde ma ufe nitak san de san fu de bus konde sama. No di gwa tase. Di wa nyang bika de bus konde sama na ife nya iwa nyang. I persoonlijk belang de afesi. Dat je stem voor jou wet. Dat wat ik hier konku. Afrouw no leju. Daarom onder andere ook de tweede argument die hem giet hier. Dat je no stem gi beb. En somi ka godo fu tegi o mensani. Accident. If you are een leider dat te kong, te taki apartheid. De kaba. Dan verlies je geen mensen als Waterberg. Dan maak ik een Michel Felici na iwaka fika apartheid. Dat kan kou maak Patricia Meulenhof nee waka fika apartheid. Maar a konku fu meka ti de waka gwe. A konku. Utan konku. En utan fight associé. Maar wabi ala uten. Mita taki associé u na no belang te we taki wan senya kin taki ya da we ba argumentering. Une ko taki wasa los fast zomaar. En mi taki taka directeur ya ama meke ala moiti fu be solugu taki hoe dan ook wan samenwerken be konto se beb anga abob. Maar dan is ja valse streek a konku libi fu de man fu beb. Maar je wan voice fu Brunswijk de man taki. Dat vanuitgaande van voice de man go trouwens is bij hier verhaal. Taki Brunswijk moet boko een partij, daar kwam je partij, want dat taki dat jij nu aan voice. Je moet toch gek zijn? Terwijl je toon aan, volgens mij die bek moet vinden zetel, de eerste zetel voor de je corrigeer me of mina, ben boem denk aan die zetel de man vind ik gelijk. Baka dat die de man gwa voor hou met een goede hoor. En nu ben je op 2 en zelfs als de man sama corrigeer me taki, bagi jullie mo voor zo to 2-1. Je gaat achteruit. En zelfs als je nou lukubung na 0 yo abi. 0.
En in principe abinelia want inelu kwa belang fu de sama anga shuti mo fu taki e taki. Je wei masker ai fesi. Want hij ligei a voorzitter van partij na een maand tussen 2010 en 2015. Die ben ligei van zijn voeders kaliang. En vandaag aan de dag ben jij een regering te de maigona einde van regeerperiode. Volgens mij ook a teli de lezen jamataki abades kaliau finga. En van taki abades zevi. Maar partij jij niet. A regering. Wat hebben ze gedaan aan een kaliang probleem? Actie de masare doen. Daar je mau kota je dat je gide mo seitel fu de kondu sang. Mo seitel fu yidu sang. Fi kokonku. Maar die hebben we gewoon rustig ja zo. Maar mi gitaigi you eke samenleving. Mi gitaigi you eke buskonde. Taki. Asore ma de bezig. Systematisch en met eigen man toe. Taki u sabi. En mi geef een voorbeeld na. Die de mas doai niet de piki kamane. De man meke den taki. Taka directeur. Fu associé en vrouw. Kosi sama kasama. Ja so na station fu bus konde. En unai taki anga mofu wang. We so ya do ook toe. En dat ik koya ne fu taki. Imata waital abus konde jape imak taken. Ikoya ne fu taki samaka ibak taken. Ikoya ne fu taki okanisi ibak taken. Omdat na bus konde station de ya. Da wantu jokers myo kaiden na tapu kufu newer. Ode dat ma wan fight you eke bus konde. Want if je fight wan fu den pilaren fu bus konde. Dat je fight bus konde. En systematisch de maar de bezig. Systematisch de maar de bezig. En a politiek sa mietaki. Maar te kon associé. Dat je niet janga kinta kei. Maar wat je ting. U kan go do. Dat mi te you tide. U kan go do. En ik heb het echt over die mannen van BEP. En dan ben je tweede lijn sani. A hier hoofdbestuur. Uno de verantwoordelijk voor alle sang a politieke partijen doen. Want mi tagi ja eerste geval sa mi tagi. Dossier de lecha mi tafata buya. Maar eerste geval. U doen mooi ko u en puto. U senja ma zogenaamd naam, maar ze heeft teken sa nyama kon taki. U accepteren verontschuldiging. En u nabi bep fugoliati. Sabe du verkeerd we tai gen gewoon. U rai holiwati. Maar u me tai yo tire dat u sap dat u de systematisch bezig. E fight associé. En liever tire dan tama umu corrigeer. De dossier idea. De dossier idea letia. Inai betekent niks aan je politieke sen gide samaka. En dan heb je maatschappelijke die zeker wie onder andere angata sama en meke moiti. Voor wie ik een jukanenge. Wie ik een buskone sama moet jou bepaalde pensie. Jij betekent al niks in de politiek. Dan ga je systematisch bezig zijn voor ondermijning. In gevaarlijk, je konku. En natuurlijk kaki, taki we takia. Mi be kaki bengi. Maar mim taigi eke voluku. Mim taigi eke buskonde. En tama una fulon kwa bakado eko takia bel directeur.
Awanko da san judu, un stop anga lagi zo tu gedrag fu. Un stop anga konku fu, un afbella directeur. Dat me bigeta eju. Dat na awanko da san judu. Ma ukangodo, ugodo. Watapato, ye me ator sheki. Watapaki hintaki. Dan, tamau ja TV. Elufuyu 20.4. Udeta pa TV. En pam pararam pam. Even ansande, je bericht toe. Ja, 8788 547. Dat je bericht toe gewoon dan. Natuurlijk van ook wenti dat weet aki. Ala de biggest maar voor mij in Bali die want de alikimi ook toe. Ja, dus hoe kan zo lobby. Hoe de voorzichtig een lockdown de geldig hete. ITU net jij start. Teke sigisiu manting. Ala sama. Ala respect u tausu. Ja, en meke u feti. Afetia gezamenlijk. Ja. Tetama, een nieuwe aflevering voor Kintaki. Wanneer bakadina laude present op 99.7 FM. En natuurlijk TV tama herhaling. Oh ja, na vergeten. Tide 8:30 TV. Dat wabi gongo sabotogi. Ja, zo lobby. We zullen ook een mooie playlist de. Tapa radio en ook tapa TV. Zodat die kan genieten also. Love up. Tetama. Embali credit, luku de drumu, mananga tanga sopi, mananga luku de garu de kari di bisiki tola de tapu. No. Luku vade vanya.